Kijk waar je staat. Ja, waar ligt je kracht? Waar ligt de kracht van je kantoor? Kijk ook vooruit. Wat heb je over 5 of 10 jaar nodig? Kan je dan nog hetzelfde kantoor zijn zoals je nu bent? Of moet je daar veranderingen in aanbrengen? En ga daarmee aan de slag. Dus misschien niet helemaal 1, 2, 3 tip. Maar dat zou mijn tip zijn. Kijk naar jezelf. Kijk naar wat de toekomst van je vraagt. En kijk hoe je daar kan komen en wie je daarvoor nodig hebt.